Hey. Hey. Hoi René. Hoe is het, Cheng? Ja, goed. Welkom Mooi. op de stal. Dankjewel. Kom verder. Dadelijk bijt hij. Deze bijt, hè? Mijn lichaam, ja, was wat stijvig. Ik ben nu bijna, loop naar de 50 toe, dus het wordt steeds stijver mijn lichaam. Ik had ook niet graag tegen mezelf gespeeld, want alles komt terug. En Je beliep alles. ik beliep alles en weinig fouten. En je krijgt die winder om je oren voordat je het weet. Nummer 11 van de wereld was Cheng. Hij won 9 ATP-titels en speelde 10 jaar voor het Nederlands Davis Cup team. De beste tennisser die Limburg ooit heeft gehad. 47 jaar is de Weertenaar inmiddels. Hij blikt terug op zijn carrière en dat was vaak een weg met vele hobbels. Dan ben je dus je hele leven aan het spenderen om te tennissen en de dingen zo in te vullen dat je wint. En dan moet je af en toe, de hele tijd, de tegenstander nog feliciteren. Dan heb je natuurlijk wel eens van, jongens, wat ben ik hier aan het doen, man? Ik ben alles opzij en dan ben ik nu al bijvoorbeeld de 4e keer achter elkaar, eerste ronde eruit. Ja, die tijden die heb je ook wel eens. Hè. Dan heb je voor alles goed zitten en dan komen die prestaties niet. En dan moet je daar de hele week zitten en een beetje trainen. En dan speel je de volgende maand, dan verlies je weer eerste ronde, moet je weer de hele week zitten. Nou, dan is het geen pretje. Maar als je terugkijkt nu, dan heb je dat soort momenten, die heb je allemaal niet meer voor de bril. Want dan denk je alleen maar van, oh ja, die US Open halve finale, dat was nog wel echt geweldig om te spelen. Dus dan heb je alleen nog maar de goede dingen. Maar ik weet wel dat het niet altijd even leuk was natuurlijk. Inmiddels heeft Cheng 2 dochters, Jackie en Marie, die allebei op hoog niveau paardrijden. Zijn jeugdliefde Ricky is nog altijd aan zijn zijde. De twee hebben de hele wereld gezien en zijn uiteindelijk neergestreken net over de grens, niet ver van Weert. Dit gaat helemaal fout. Ik ben hier, verdorie, op de video ben ik dit aan het doen. Dat doe ik normaal nooit. Cheng en Ricky gingen voor het eerst samenwonen in Monte Carlo, waar zij meer dan 20 jaar geleden in dit appartement woonden. Waar Cheng was, was Ricky. In het begin niet, maar ja, dan heb je een lange afstand relatie. Dat werkt niet. Dan ben je alleen maar aan het bellen naar elkaar. Ja, hoe was de wedstrijd? Ja, het ging goed of het ging kloten. Ja, maar als je met elkaar leeft, dan moet je natuurlijk genieten van de kleine dingen. Dus dat zijn de kleine dingen die je niet vertelt over de telefoon. Dus toen is zij na een jaar al mee gaan reizen en nou, dat was ideaal. We hebben elkaar ook al goed leren kennen, onder druk, met winnen en verliezen. Cheng speelde tegen de allerbeste tennissers van de wereld. Daar hoorde Roger Federer natuurlijk ook bij. In de Gelredome in Arnhem speelden ze een van hun eerste wedstrijden tegen elkaar. Hoi. Oh, vol op hem. Ja, we zijn geen vrienden daar natuurlijk op zo'n veld. Naast de baan wel. Hij is de meest aardige man die er is. En ook hoe goed hij is. Maar de payback heeft hij wel gedaan hoor, want hij pakte me. Ik speelde zo goed als ik kon spelen en ik kon geen set van hem pakken. Hier verloor hij, maar in 2002 won Schalke van Federer op het gras van Rosmalen. Er zijn er weinig die dat kunnen zeggen, op gras van Federer winnen. Dus, Het is zijn beste ondergrond. Het is zijn beste ondergrond. Ik hoorde laatst het lijstje van spelers die op gras van hem gewonnen hadden. Dat waren er weinig. En daar was jij één van? Ja, daar was ik er één van. Dus hij moet een off day hebben gehad, dat kan niet anders. Ja, maar ja. We hebben het toch gedaan. Ik vind het toch wel echt heel knap dat je gewoon 11e van de wereld kan worden. En ja, met zoveel, hij heeft er ook zoveel voor moeten laten, denk ik, om ook daar te kunnen komen. Ook vrienden bijvoorbeeld. Ja, alles gewoon. Hij heeft er ook heel veel voor moeten werken. Het idee was destijds om tot 32 door te spelen. Maar ja, ik kwam niet voorbij mijn blessures. Ik had heel mijn lichaam kapot gespeeld, ik had te veel gespeeld, niet goed gepland. Je ziet ook tegenwoordig, die jongens die zijn veel beter geprepareerd. Hè? Dus links en rechts allemaal even sterk. Bij mij ik had een sterke rechterarm, mijn linkerarm was niet sterk. Mijn linkerbeen was heel sterk, mijn rechterbeen niet. Zie je ook dat de ruggengraat staat recht. Bij mij was het allemaal aan het piepen en het kraken. En
ja, dan zie je dat je op een gegeven moment geblesseerd raakt. Grote namen verslaan, mooie plekken, ja, daar doe je het voor. Hè. Vaak zien we dat topsporters na hun carrière in hun eigen sport blijven. Maar Cheng, die ging een hele andere kant op. Oh, dat gaat niet goed. En nu vullen we eigenlijk alles in voor Jacques en Marie. Die willen dus naar de springpaarden. Dus ze zitten hier midden tussen de paarden. We fokken ook paarden. Het is eigenlijk wel een beetje een landbouwbedrijf. Dus, En ben je ook van plan om dit echt lang te doen? ja, Jacques en Marie die moeten het uiteindelijk gaan doen. We gaan hier nog verder door investeren. Er komt nog een binnenbak en er komen nog 10 extra plekken bij voor paarden. Dus dadelijk zit ik tussen 22 paarden in plaats van 12. Niet mijn vinger opeten, hè? Jackie en Marie krijgen de kans om hun dromen achterna te gaan en zijn trots op wat Cheng allemaal heeft bereikt in zijn carrière. Vaak als je dan die oudere mensen eigenlijk tegenkomt van vroeger, die zeggen van ja, jouw papa was zo goed. Dan denk je van soms van wauw, ja, ik heb wel heel veel respect voor wat hij eigenlijk allemaal heeft gedaan. Daardoor kunnen we ook dit allemaal doen. Dus dat is natuurlijk wel super goed. Kan je wel rijden met dit? Ik geef gas. Oké, is dit rem hier? Nee, dat is, ik weet niet wat het is. Oh wacht, ik moet wel een versnelling zetten. Je ziet natuurlijk een aantal familiebedrijven hier in Limburg. Je hebt natuurlijk familie Hendricks met prachtige bedrijven in Kessel. Of familie Kersten, stal Kersten. Dat zijn de mensen die ons ook een warm hart toedragen. Want we moeten een beetje mensen kennen in de business die omkijken. Ook naar Jacques en Marie en naar ons, dat we de juiste dingen doen. Dus als we ooit een beetje in de schaduw mogen staan van dat soort grote bedrijven, nou dat zou wel heel mooi zijn. Een paardenbedrijf runnen, dat is niet het eerste waar je aan denkt als je aan Cheng Schalke denkt. Maar dat is toch de realiteit. En hij vindt het toch best wel leuk. Ik doe 's ochtends meehelpen met de stallen en dat vind ik ook leuk, gewoon samen. Moet ik in bed blijven liggen, dat werkt ook niet. Dus ik trek ook mijn oude kloffie aan en ik help mee. En ik rij op de schever met de mest van links naar rechts. Maar alles met de paarden moeten ze zelf doen. Nou, hij helpt heel fijn mee met uitmesten, maar daaromheen. Af en toe dan moet ik wel eens meehelpen met een paard in de wei zetten, maar ik moet zeggen, ik heb daar geen gevoel bij, dus dan blijf ik liever altijd van een afstand. Kijk, ik durf ze toch al aan te raken, zie je het? Nou maar Cheng, dit gaat goed, hè? Goed, hè? Maar Cheng is na zijn carrière niet meteen een paardenbedrijf begonnen. Hij startte eerst zijn eigen kledingmerk op. We hebben natuurlijk eerst kleding gedaan, nou, daar wisten we natuurlijk ook helemaal niks van. Dus dat hebben we van onderaf aan opgebouwd. Zeker ook na mijn carrière was het van, misschien ook wel fijn om even heel iets anders te doen. En toen ben ik begonnen met een rekje langs de winkels te gaan met wat kleding. En dat is ook uiteindelijk groter. Alles wat je op 100% doet, heb je wel een kans tot slagen. En dat was ook geslaagd. Want groter kan het niet worden. We zijn zo groot als dat we kunnen zijn met Cheng Sportskleding. Ik heb daar sinds een half jaar, een jaar dat ik daar niet meer in het operationele zit. Dus ik heb hier tijd om te mesten en te doen en mee te denken met de kids in de paarden. Dat vind ik leuk. Nou, dan gaan ze eventjes rollen. Helemaal happy. Gelukkig heeft hij dan een dekentje om, want anders dan... Oh, nou gaat die. En nummer 2. En dan kan je je dus afvragen waarom de 2 dochters niet ook tennissen. De tennisbaan die werd eigenlijk alleen maar gebruikt voor de honden te laten springen. Want als ze klaar waren met de paarden, dan kwamen de honden aan de beurt. Die moesten daar ook een parcoursje springen. Na een tijdje was het toch of paarden of tennis. En het was van ja, dan gaan we toch voor de paarden. Ja, en als ze dan gingen tennissen, dan was het zweetbandje dezelfde kleur als het rokje en het tennisracket. En dan sloegen ze elke bal fout. Dus dat zat er niet in? Dat zat er niet in, nee. Geen interesse. Nee. De tennisbaan die is inmiddels ingewisseld voor de paardenbak, waar zijn dochters iedere dag bezig zijn met topsport. En daar kan Cheng alleen maar van genieten.
Yes!